10 jaar cel voor moeder in Zeeuws-Vlaamse zedenzaak. We zijn er op zich wel blij mee. Het is in ieder geval niet lager gesproken. 10 jaar is goed. En verder vandaag. Man overleden als gevolg van gaslek. Jonge Nienke en Emiel zorgen voor hun broer. Goedenavond. 10 jaar cel, dat is de straf voor een 44-jarige moeder uit Terneuzen die actief meewerkt aan het jarenlang seksueel misbruiken van haar 2 dochters door haar partner. De uitspraak van de Middelburgse rechtbank vandaag is gelijk aan de eis van het Openbaar Ministerie. Verdachte heeft op een huiveringwekkend intensieve wijze met samengewerkt en een essentiële bijdrage geleverd aan de niets ontziende manier waarop soms met of in bijzijn van anderen de lichamelijke integriteit van haar dochters keer op grove wijze schond. De rechtbank rekent dit verdachte bijzonder zwaar aan. Juist ook omdat zij als moeder bij uitstek degene was die haar dochters met alles wat in haar macht lag had kunnen en moeten beschermen. De slachtoffers zijn zeer zwaar beschadigd. En geen enkele straf kan dat ongedaan maken of herstellen. Dus elke straf zal hierin altijd tekortschieten. We zijn er op zich wel blij mee. Het is in ieder geval niet lager gesproken. 10 jaar is goed. Ja, het is alsnog weinig, maar ja, we moeten het ermee doen. En bij de rechtbank staat verslaggeefster Mercy Kamermans. Mercy, in hoeverre heeft nou meegespeeld dat de vrouw zelf natuurlijk niet het misbruik heeft gepleegd? Eigenlijk maakt dat bij deze zaak niet zo heel veel uit. De rechtbank zegt, ja, deze vrouw die wist van het misbruik van haar eigen dochters. Ze stelde ze ook echt actief beschikbaar. En ze was ook betrokken bij de voorbereiding en planning. Zo regelde zij bijvoorbeeld slaappillen en pijnstillers om het misbruik makkelijker te maken. En deed ze ook de planning voor afspraakjes voor haar oudste dochter op parkeerplekken. Daar moest zij ook seks hebben met anderen. Nou, de vrouw is behalve voor het misbruik van haar eigen dochters ook veroordeeld voor het misbruik van een van de vriendinnetjes. En zij deed bij ons haar verhaal. De 21-jarige Ramona zat op school met Naomi, de oudste dochter van de verdachte. Als vriendinnetje kwam ze regelmatig bij de familie thuis. Ja, dat was het op zich best wel leuk en gezellig. Ik had verder ook geen vrienden omdat ik vaak gepest werd. Dus daarmee bleef ik ook bij Naomi. Ze hebben mij later ongeveer 3 tot 4 keer misbruikt. Een van die keren was toen Ramona mee mocht op vakantie met de familie. Daar greep Pascal zijn kans, al neemt ze Tanja minstens zoveel kwalijk. Zij stond erbij en keek ernaar. Zij wist er wel van, want ik ben later na de misbruik ook naar haar toe gelopen. Van ja, klopt het wel? En ze zei, deed me net alsof dat het allemaal normaal was. Zij heeft eigenlijk nooit in die jaren nooit wat gedaan, terwijl ze het kon doen. Ik neem Tanja meer kwalijk dan als Pascal zelf. Thuis vertelt Ramona niets tegen haar ouders over het misbruik. Ze durft niet. Uiteindelijk komt het er toch uit. Mijn gedrag vertoonde anders. Ik heb ook zelfmoordneigingen gedaan. Ja, toen heb ik wel een gedeelte gezegd wat er eigenlijk aan de hand was. Haar ouders stappen naar de politie. Maar eenmaal daar houdt Ramona opnieuw haar mond uit angst. Pas in 2019 gaat Ramona alsnog naar de politie en komt de zaak aan het rollen. Nu volgt ze de rechtszaak op de voet. Zo las ze een slachtofferverklaring voor in de rechtbank in de zaak van Tanja. Je noemt jezelf wel een moeder, maar die eer en naam verdien je niet. Wat je bent, zijn geen woorden voor. Onze toekomst is verkloot. Ik kan niet meer naar school een opleiding af te maken, werken zoals een normaal persoon. Telkens bang van mensen, jarenlange therapie, mentaal helemaal naar de kloten. Ramona kiest er bewust voor om haar verhaal in alle openheid te vertellen. Ja, zodat iedereen het horen kan, aangezien wij jarenlang niet geloofd werden door niemand aan niks. Ja, iedereen mag het horen. Voorlopig zijn de rechtszaken nog niet voorbij. Pascal, die 8 jaar cel en tbs kreeg opgelegd, is in hoger beroep gegaan. Of Tanja in hoger beroep gaat, moet binnen 2 weken duidelijk worden. In de tussentijd vindt Ramona veel troost bij haar huisdieren. Met dieren kan je makkelijker praten en ja, ze verstaan het beter dan mensen. Ja, Mercy, een aangrijpend verhaal van Ramona. Ze was er vandaag bij in de rechtszaal toen de straf werd uitgesproken. Ja, klopt. Ze was erbij samen met haar moeder en ook de 2 zussen. Die waren erbij, ook omringd door familie. Ik vind het allemaal hele dappere meiden. Ze hebben allemaal een slachtofferverklaring afgelegd.
En ze volgen de zaak dus op de voet en ze hopen allemaal dat het nu afgesloten kan worden. Maar goed, de kans bestaat dus dat ook de vrouwelijke verdachte, net als de man al eerder heeft gedaan, in hoger beroep gaat. Mercy Kaubermans, dankjewel. Op vakantiepark Marina Beach in Hoek is vanmiddag een 63-jarige man uit Oostburg overleden. Het slachtoffer werd gevonden in de buurt van een chalet op het park. Volgens de politie is de man vermoedelijk overleden door een gaslek dat ontstond tijdens een reparatie. De omgeving is volgens de politie nu veilig, maar een deel van het park is nog afgezet voor onderzoek. Werknemers van scheepsbouwbedrijf Dame in Vlissingen-Oost krijgen een bonus van €1000 als ze een nieuwe collega vinden. Dame heeft dringend personeel nodig voor een aantal nieuwe projecten. Normaal gesproken werft het bedrijf via banenbeurzen en bezoeken aan universiteiten en hogescholen. Maar dat viel stil door coronamaatregelen. Er zitten wel voorwaarden aan de bonus van €1000. De kandidaat moet de naam van de werknemer noemen in een sollicitatiebrief. De kandidaat moet ook aangenomen worden en hij of zij moet de proeftijd doorkomen. Grote kans dat je ze al hebt gespot in Zeeland. E-choppers, de elektrische Solexen, zijn enorm populair deze zomer. Plaag zou ik het niet willen noemen, maar het is inderdaad wel... iedereen zit toch een beetje te wachten om een leuk uitje te doen. Hè. Dat zijn toeristen, families, vriendenuitjes, vrijgezellenfeesten. Maar ook gewoon bedrijf- of bedrijfsteamuitjes. Van IJzeren verhuurt nu zo'n 200 e-choppers en heeft wel een idee waarom de elektrische voertuigen zo in trek zijn. Zeeland is een populaire bestemming. Veel Nederlanders die blijven ook in Nederland op vakantie. En dat je toch overal komt en eigenlijk al het mooie in Zeeland eigenlijk kan zien. En daar helpt deze e-chopper bij? En daar helpt deze e-chopper enorm bij. Een heugelijke dag voor de 5-jarige Kaylee en James. Vanochtend gaven ze elkaar het ja-woord op hun school in Kruiningen. Al 3 jaar zijn ze onafscheidelijk, maar na de zomervakantie komt daar verandering in. Want de bruidegom verhuist en gaat naar een andere school. Dus werd vandaag de vriendschap voor eeuwig uitgesproken. Klasgenoten mochten getuigen zijn van de trouwerij. Wat is daarop je antwoord? Ja, en het huwelijk werd voltrokken door kinderburgemeester Boas van de gemeente Rijmerswaal. De gemeente Tholen is een nieuw project gestart om jonge mantelzorgers extra te ondersteunen. Ongeveer een kwart van de jongeren onder de 25 is mantelzorger, zoals Nienke en Emiel. Dit is waarschijnlijk niet het eerste beeld wat je voor je ziet bij het woord mantelzorger. Toch zijn ze het echt, Nienke en Emiel Veldman uit Tholen, 13 en 10 jaar oud. Ze helpen bij de verzorging van een 12-jarige broer Tom, die lijdt aan een ongeneeslijke ziekte, neurofibromatose. En ze zijn erg blij met deze extra aandacht van de gemeente. Ja, dat is wel leuk. Dat is toch dat er wel naar je omgekeken wordt. Want je hebt het zelf niet, je doet het elke dag. Je denkt er niet bij na, maar nu is het toch dat als andere mensen dat dan zien, dan is dat wel heel leuk dat er ook aan ons gedacht wordt eigenlijk. En wat kan de gemeente voor jullie doen om jullie te helpen, denk je? Nou, ik zie het zelf niet echt als een probleem, dus helpen, denk ik, dat is een groot woord. Maar het lijkt mij leuk om bijvoorbeeld met leeftijdsgenoten een keer te praten over wat hun ervaringen zijn bijvoorbeeld. Dat lijkt me wel leuk. Tegelijkertijd vinden ze het zorgen voor een broer Tom zelf de normaalste zaak van de wereld. Ik merk er eigenlijk niet zoveel van, want ik heb het al vanaf jongs af aan en ik weet ook niet hoe het anders moet. Maar daar denken hun ouders anders over. Ik denk dat de kinderen behoorlijk wat moeten inleveren doordat ze een broer hebben die een beperking heeft. Dat doet, denk ik, meer met ze dan dat ze dat zelf nu zien. We hebben regelmatig dat we met Tom voor meerdere dagen weg moeten, of naar het ziekenhuis of naar Kempenhagen. En dan komt er eigenlijk ook wel behoorlijk wat op hun neer. Daarnaast is het, als Tom een slechte dag heeft en er moet geholpen worden met huiswerk, douchen, noem maar op. Ze staan eigenlijk altijd voor hem klaar. Hoe trots zijn jullie? Apetrots. Apetrots. Tuurlijk, ja. Het is absoluut geen vanzelfsprekendheid dat dit zo gaat in het gezin. En dat is gewoon prachtig om te zien. Kijk, we hebben het natuurlijk heel erg over Nienke en over Emiel. Maar als je ziet hoe Tom ook met de situatie omgaat, zijn we ook gewoon ontzettend blij hoe hij het oppakt. En Tom, die is vooral blij dat zijn broer en zus nu de aandacht krijgen die ze verdienen. Dat vind ik wel heel fijn, omdat er eigenlijk niet heel veel aandacht voor is. En vooral ook voor gewoon de jonge mantelzorgers, dat hun ook een keertje in het zonnetje worden gezet.
Het was best een aardige stranddag vandaag. Wisselend bewolkt, maar met een lekkere temperatuur tussen de 22 en 24 graden. En ook de rest van de week blijft het van die droge zomerweer. En morgen en donderdag zullen volgens de verwachting zeker zonnig zijn. En tot zover deze Zeeland Nu van vandaag. Meer nieuws uit Zeeland vindt u op onze site. Nog een mooie maandagavond.